Waarom wil dat nou net? Dat is een aardige lapen, hè? Ja, zeker. Ja, een hele tjerk. Maar zelf best wel een paar uren onder ervan. Maar ik toch dat je ook direct Oski naam hing als een Ja, dat is helpkoster. ik zo, officieel. Hè. Hij heeft afscheidnaam als hulpkoster, maar hij is direct aangenomen als vrijwilliger. Maar meestal als hij een Oski neemt, dan houdt hij erbij op. Ja, meest wel, maar ja, ik ben wat nu zo'n Europa is altijd al. Dus Want jou ben je graag. ja, ik mag hier graag wat anders doen. En vooral alleen nog even. Hè. Ik heb mijn medaille aan thuis en dan denk ik, nou, kan ik wel in het circus zien. Ik denk net dat we van hem afkomen. Nee, en maar ik moest er blijven, hè, want we hadden een hele goede kracht aan. Ik ben nou, eerst bij de boer was 2 jaar, toen doe ik 4 jaar papierfabriek, 3 ploegendienst. En toen heb ik op 4 maanden na 24 jaar bij de gemeente geweest. En wat dien je bij de gemeente? Achter de eerstauto. Beerputten leggen en later op het straat op het Jammerdiek. Als wij van het werk spul voortbrengen moesten, dan gingen we naar het Zwarte. En daar wie Dirk Heertsma, dat wie vaste prik. Nou, daar wie de lieke streng en atelier is, dat maakt er en dat maakt er en niks boeten de bak. Nou, zo is die precies gelijk. Dus van het stad naar de Tjerka. Ja, maar doe je alleen een snijs. Maar er kon nog wel wat bij. Ja, wel, ik het snijs wel een tijd. Ik denk heel veel mensen die normaal de hele week of op de Jiske-auto zitten of op het stad, die willen snel even bijkomen. Nou, misschien wel, maar ik dus net. Dirk is net een man die het stilzitten kan, dus die maakt gewoon zondagen in de week aan het werk bij. En dat kan bij de gemeente net. Maar gelukkig hebben we nog een gemeente bij die over 2 dagen nog best invullen kunnen. In dit laad zit eigenlijk alles in. Oh. Dit ben een grote kleden, deze gaat dan over balen. Ja? Vroeger, ik nog niet, moest niet melken thuis, ga je het helpen, want dan wil ik gewoon geen arbeid betalen worden. Nou. Dus. Je mat wat met de hand wel. Ja, maar daarbij denk ik, wat maak ik nou joh, wat zeg ik nou joh uitvinden? Nou, en dat is nog zo, je meent maar net een tijd denk ik het kennen. Nou, we broeken. Die achterste, nou die grote schaal, Ja. nou die erachter zit. Ja, Nou, grote, ja. nou, en dan 6 van die bekers. Nou, hij heeft snij een Oski naam. Ja, Ja. hoe wie het? Wie leuk. Ik woon nergens dus. Ik zei, ja, vooral maar bos blam en dan wuiven we even en dan gaan we naar huis. Maar dat slagen dus net. En wat werd er op jou zijn? Nog een hele best weer vanzelf. Maar dat weet je vaak wel nog, wat zo wordt. Hier zit ik een beetje brief, hè. Hij zit altijd van overkleed en niks is dan te volgen. Dus dat is, we drukken net op een oeresjongen. Het is gewoon, hup, het met kleer, gaan met die banaan. Hup, oké. Nou, en dan houdt ik net op. Zit hij wel eens? Ja, snel is hier in het kerken. En mensen dan heeft het liefst dat erachter zit, want dan kunnen we nou eens even uit naaien. Nou. Als er hier gewoon maar de vrouw in de bank zit, dan moet er zitten blijven natuurlijk. Dat wordt moeilijker. Nou, dat zullen we dan aankomen dus nooit wel weg. Dus je hebt heel wat preken, ja. Ik heb heel veel preken, maar ik kan het hier nou vertellen.